Met zijn nieuwe YouTube channel is met Chomi Diano Giso. Nog een nachtleren, weet ik wat die. Nee, zo ik wil graag voor jullie een video maken. Nee, want ik wil net voor jullie zeggen. Je moet subscribe op mijn channel. Krijg me net tot bij je 100, dat is klaar. Krijg zo'n YouTube play button. Krijg zo'n YouTube play button. Please man, please. Net aan YouTube. Subscribe. Subscribe mensen, subscribe, laat het goed gaan. View die channel, like, comments. Goodbye. Dus kijk. Was je oor? Ja, heel goed, maar zo goed hier. Kijk man. Mijn nana heeft nog net voor me gezegd, oh, ik moet niet goed op die hè. Ons heeft het nog gedaan, maar ons wil het eigenlijk doen, zien ze. Nou, zo, de video is eigenlijk van jullie. Zo jullie moeten nou eigenlijk kijken. Nee. Zo jullie gaan ook kijken, we doen onze video's. En subscribe bij ons channel. See ya, I'm going. Chick chick. Zo, goodbye.